Belgium Online Studios waren erbij op zaterdag 4 juni 2011 voor de 27e editie van de jaarlijkse barbecue in organisatie van de landelijke gilde De Kalke. In feestzaal Scala, goed gevuld, ambiance verzekerd en net als 2 jaar geleden de keizer van het Vlaamse lied. Iedereen kon ervan genieten, jong en oud, want Wiltura was uiteraard weer van de partij. Je bent weer ontzettend gelukkig dat het weer mooi is verlopen en ontzettend veel volk, zoals elk jaar. Zeer, zeer, zeer veel volk. Goed weer. Tot nu toe allemaal zeer goed verlopen. Het eten nu komt optreden. Vertel even, je hebt daar heel veel mensen voor nodig, maar met de landelijke gilde Kalken en alle verenigingen samen, lukt het elk jaar? Ja, dat lukt al jaar zeer goed. We hebben goede mensen, 75-tal, die helpen. Dus eten, drank, alles loopt zeer, zeer, zeer goed hier. En Kalken zijn nog... buiten mensen zo gezegd, die nog goed meewerken, allee ja, je vindt dat niet veel meer. Tot nu toe lukt het allemaal zeer goed. Ja, onze centrale gast van vandaag, zaterdag 4 juni, Wiltura, voor de tweede maal hier in Kalken. Ja, je kijkt er toch altijd ook naar uit, net als de mensen die voor jou zijn gekomen, Wil. Ja, dan, dat blijft spannend, hè? Ons vak, dat is zo. Je weet, als je morgens wakker wordt, vanavond ga ik naar Kalken. Hoe zal het eruit zien? Zal er veel volk zijn? En dan denk je aan je repertoire en dan doet even de stem, ja, is oké. Voilà. Dus het is, blijft boeiend, ja. Is dat gemakkelijk om je een repertoire dan samen te stellen? Want ja, na zoveel jaren, wat mag je en moet je niet zingen? Want je kan niet iedereen gelukkig maken. Vanavond is het programma van een goede anderhalf uur eigenlijk. Moeten we eerlijk zijn. Dus in mijn concerttouren, in de concertzalen doe ik gewoonlijk 1 uur en 50. Maar nu vanavond, ja, dat is aangepast aan ook aan de accommodatie, begrijp je? Dus bijvoorbeeld als je een concert... tour doet. Eergisteren heb je de laatste afgesloten in Ninoven. Dus als je dat doet, dan moet je een beetje denken aan nieuw repertoire voor de zomer. Begrijp je? Dus het is pas 2 dagen geleden dat ik mijn laatste concert heb gedaan. Ik heb er 27 gedaan. En ik ben heel blij vanavond om even tussen eruit te gaan en een paar andere nummertjes te brengen. Ik weet die ik al uit mijn repertoire, die populair zijn bij het groot publiek. Dat ze kunnen meezingen, ze kunnen meeklappen en zo. Dus dat doe ik ook heel graag. Dus ik doe graag concerten. Maar als ik dan terugstap naar de zomertournee, dan hou ik daar evenveel van. Is er nog een man die je verlangt, een artiest, die je graag even een kalke zou bij hebben? Er zijn nog verschil, nee. Gaat Adamo, hey, gaat dan die in Duits, Timmy Rossi, ja, gaat verschil, maar ja, kunnen krijgen en kunnen betalen, dat is wat anders, hè. Het publiek dat hier is echt voor het Vlaamse slagerambiance. Allemaal slager, ja. Ambiance maken, hey, ja. Mensen die nog een keer uit een bol willen gaan, hey. Volgend jaar, 12 mei, we kijken er al naar uit, Frans. 28e editie dan al? Ja, 28 jaar. Het is te hopen dat het weer goed verloopt allemaal, hè. Hey. We'll be right back.